Welkom bij deze video van Ambrosia over marketing. Met een specifieke focus op reseller marketing. Maar ik heb een speciale gast vandaag. Want jullie hebben gezien dat wij een nieuwe website hebben. En dit is een van de kanjers die nieuwe website heeft gebouwd. En wij dachten, als we zo'n expert in ons midden hebben in ons netwerk, dan moeten we die toch even uithoren wat we daarmee kunnen doen met die kennis voor lokale ondernemers en merken die lokale ondernemers willen helpen. Bij mij is Chris. Hoi. Van Brik. Klopt. Kun je zelf Brik even voorstellen? Wat doen je? Waarom bestaat Brik? Ja, ik ben inderdaad Chris van Brik. Ik ben mede-eigenaar. Wij zijn een digitaal bureau. Wij bouwen websites, webshops in het hart van Venlo. En waarom bestaat Brik is wel denk ik wel een hele mooie vraag. Wij zien dat heel veel bedrijven eigenlijk moeite hebben om echt hun verhaal online te vertellen. Ja. En waarom vinden wij dat belangrijk? Omdat wij merken dat als een bedrijf zijn verhaal, echt zijn authenticiteit en zijn echt kan vertellen waarom dat zo'n bedrijf er is. Eigenlijk waarom dat jij, de vraag die jij mij nou stelt, vragen wij ook aan onze klanten. Waarom bestaan jullie? Wat maakt jullie zo uniek? Dat proberen wij zo goed mogelijk te vertellen. En wij gaan erachter komen, samen met onze klanten, wie zijn de doelgroep? Wat vindt die belangrijk? En dat matchen we met elkaar. Ja, dus, want dat vond ik ook echt heel erg goed in onze samenwerking. Dat jullie zeiden niet van, jullie willen een website, welke pagina's en we gaan bouwen. Maar we zijn eerst door een proces heen gegaan. En wat zou de actie zijn die de doelgroep moet nemen op elke pagina? Klopt. En wat zijn überhaupt de pijnpunten? Ja. En jullie hebben ons steeds gechallenged over cut the crap. Jullie maken het veel te moeilijk. Jullie zijn een stelletje nerds. En dat zijn we ook wel een beetje. Maar hou het eenvoudig. Ja, wat je merkt is dat heel veel klanten bij ons komen. En inderdaad met dezelfde vragen die jullie hadden. Ja. En ook voor jullie, maar voor eigenlijk al onze klanten is het heel moeilijk om heel eventjes een aantal stappen terug te gaan. Van wat is nou in essentie datgene wat mijn klant nodig heeft. Ja. Omdat jullie gewoon heel de dag bezig zijn met dat waar jullie goed in zijn. Ja. En dan ben je al zoveel stappen verder aan het denken. Maar die klant is nog niet zo ver. Nee. En daar proberen wij dan zo goed mogelijk achter te komen. En ook soms is dat ook best wel lastig. Ja. Want je moet inderdaad een aantal keren zeggen van nee, doe eens niet zo ingewikkeld. Ja. We snappen er helemaal niks van. We gaan even terug bij af. Ja. En dat hebben we ook met jullie gedaan. Dat heeft ook wel geduurd. Ja. Maar ik vond het een leuke sessie. En ook echt gewoon doorvragen. En ook vragen waarom het zo van waarde is voor de klant, zeg maar. Dus wat is het nou dat je levert? Ja. Ja, want je wil natuurlijk iets verkopen aan de klant. Ja. Jullie klanten willen dat ook. Ja. En maar wat heeft die klant nodig? Hoe spreek je hem aan? Hoe help je hem echt een aantal stappen verder te komen in dat proces? En een website is daar één van. Ja. Want je hebt natuurlijk webshops en dergelijke. Dan kopen mensen iets op die webshop zelf. Ja. Maar voordat ze echt daadwerkelijk iets kopen, voordat ze overgaan tot die actie, hebben ze al onderzoek gedaan. Hebben ze gekeken bij concurrenten. Wat is er te koop? Waarom gaan ze dat nou bij jou kopen specifiek? Ja. En daar vinden we heel belangrijk om al die stappen mee te nemen. Ja. Dus om het simpel te maken. Ja. En dan kom je uiteindelijk, want wij hebben hier met jullie samengewerkt op een website. Dan komt iemand die geïnteresseerd is en een onderzoek heeft gedaan, uiteindelijk op een website uit. Klopt. En wat maakt dan een goede website? Ja, wat maakt een goede website? Een goede website zorgt, als jij als klant een website bezoekt die precies jou aanspreekt op dat moment waar jij mee zit, dan heb je een hele goede website. Stel je voor, je bent op zoek naar vooraf hebben we het even gehad over fietsmakers. Stel je bent op zoek naar een nieuwe fiets. Nou, dan heeft zo'n potentiële klant van een fietsenmaker heeft een aantal vragen. En één daarvan is bijvoorbeeld, welke maat fiets heb ik nodig? Oh ja. En als jij kunt aangeven, online is het heel lastig om een fatsoenlijk erachter te komen, welke maat fiets heb ik nodig. Dus als jij kunt aangeven, kom een keer bij ons binnen, dan heb je binnen een kwartiertje, hebben we jou precies op de juiste maat van de fiets zitten. Ja. En wat je met die informatie doet, maakt ons nog niet uit, maar dan heb je in ieder geval al in je winkel. Ja. Wij proberen echt erachter te komen, welke vragen heeft die klant, in welke fase, en die gaan we beantwoorden. Ja. En dan voel je je eigenlijk een beetje als een vis in het water. Ja. En heb je dan ook met zo'n fietsenmaker, zeg maar, als je zo'n lokale ondernemer hebt, ga je dan ook hetzelfde proces door als je met ons hebt gehad? Dus wat zijn dan vragen die je stelt? Ja, dan hebben we eigenlijk hetzelfde proces, natuurlijk een andere uitkomst. Ja. Maar je hebt altijd doelgroepen
Kijk, bij fietsenmaker heb je natuurlijk moeders die graag een bakfiets willen. Ja. Of je hebt mensen die heel snel willen fietsen. Ja. En die hebben allemaal verschillende vragen en allemaal verschillende wensen. Ja. En die formuleren we allemaal. En daarvan gaan we kijken wat is interessant om wel over te hebben. En wat is interessant om niet over te hebben. Want sommige dingen wil je ook niet allemaal beantwoorden. Daar is die lokale ondernemer veel beter in. En dan gaan we kijken hoeveel informatie moeten we geven om uiteindelijk ervoor te zorgen dat iemand een afspraak inplant of besluit om langs te komen. En hoe lang duurt dat dan als ik fietsenmaker ben of een Ambrosia? Je hebt dan al die vragen die je gaat stellen. Hoe lang heb je nodig voor dat vooronderzoek, voordat je aan zo'n website toekomt? Valt eigenlijk wel mee. Je merkt wel dat als we de vragen gaan stellen, dat op alle vragen niet per se antwoord te vinden is. Ja, dat hadden wij ook. Dat klopt. Dat hadden wij ook. Maar daardoor ga je uiteindelijk wel een beter product maken. Ja. En ga je ook eens nadenken van wat heb ik eigenlijk nou voor die doelgroep? Ja. Wat voor oplossing heb ik? En misschien is de oplossing die ik bied, heb ik hem wel, maar vertel ik hem eigenlijk niet zo. Vertel ik hem veel te lastig. Ja. Dus daar kan nog wel eens wat tijd overheen gaan. Maar een doorlooptijd van zoiets gaat meestal een half jaar hebben we wel nodig. Ja, om van helemaal start tot finish van de website te komen. Klopt. Of überhaupt alleen het strategische onderzoek? Nee, om echt tot een resultaat te komen. Ja. Oké. Ja. Nou, dat klopt ook wel een beetje wat wij... We zijn in, ik denk januari of zo, hebben we toen hebben we met Luidspreker en jullie gezeten. Ja. In april echt met Luidspreker, dus met het design gestart. Ja. En toen waren we met jullie al aan de start. En ik denk dat we nu in oktober, zeg maar... hebben we... Nou staat hij helemaal met content natuurlijk, want dat doen we samen. Maar wat je ziet is dat je inderdaad, je begint eigenlijk met lijntekeningen. Welke doelgroepen bespreken we? Je zei net al, je hebt allerlei pagina's. En iedere pagina heeft eigenlijk een doel. Ja. En zo pakken we dat ook aan. Dus we gaan eigenlijk vanuit de content ontwikkelen we een website. Ja. Niet vanuit ontwerp, waar ontwerp natuurlijk wel heel erg belangrijk is. Want het sluit aan bij wie jij als merk bent. Maar we werken vooral vanuit een contentgedreven visie. Ja. We willen mensen helpen. En met informatie. Ja. En help je dan ook met het schrijven als dat nodig is? We hebben dat zelf gedaan. Ja, we helpen met schrijven wanneer het echt niet lukt. Maar we merken wel dat wij als bedrijf met contentschrijvers... dat moet je liggen. Dus je hebt een bepaald onderwerp waar je gespecialiseerd in moet zijn. Ja. En de ene keer bouwen we een website voor een fietsenbouwer... en de andere keer voor een hyperlocal marketing platform. Ja, die verzint zoiets nou toch? Ja, dat is best wel lastig. En dat komt dan maar op ons pad. Ja. Maar je ziet wel dat content schrijven daarvoor... dat moet echt uit een bedrijf komen. Dus we redigeren vaak. Ja. Dat in plaats van dat we het echt schrijven. Ja. Nou, dat was bij ons ook. Want we schreven natuurlijk alinea's vol. Ja. En toen leverden we wat aan en toen was het... mand. Precies, ja. Dat moet korter en moet scherper. Ja, daar zijn we heel stellig in, want uiteindelijk zorgt ervoor... de eenvoud maken in de tekst is helemaal niet zo makkelijk, dat heb je gemerkt. Vaak als we een klant van ons teksten schrijven, dan gaat het over A4'tjes. Ja. En als je een A4'tje gaat plakken in een website, dat is onmogelijk eigenlijk. Ja. Dus dan gaan we schrappen. En dan blijft er in de essentie dat over waar het ook echt om gaat. Ja. En daar wordt een klant door geraakt, uiteindelijk een bezoeker. Nou, mooi. Ja. Wat een leuke compliment was, is dat ik van een van de mensen, waarschijnlijk ook een kijker, terugkreeg, dat zelfs de website zag er zo gelikt uit dat het bijna niet echt kan zijn. Dus ook de customer reviews. Het is dat ik sommige klanten ken en dat ik weet dat het echt is. Ja. Omdat het zo snel laat, zo professioneel vormgegeven. Ja. Dus er zitten ook buiten tekst en design en pagina's zitten ook wel eens technische trucjes in. Wat maakt dat het gewoon helemaal... dat je denkt, wow, dit is gewoon... wow. Ja, een website moet niet tegenwerken. Je doet er heel veel moeite voor om iemand uiteindelijk op een website te krijgen. Ja. Dus of je dat nou doet met advertenties vanuit Google... of vanuit Facebook of Instagram... of je doet het met YouTube-video's. Ja. Het doel is dat mensen op jouw website terechtkomen. Ja, dan moet zo'n website natuurlijk er alles aan doen om je een happy feeling te geven. Ja. Om maar ervoor te zorgen dat iemand converteert of langskomt. Ja. Nou ja, knap gedaan. Dus complimenten. Ja, dankjewel. Ja. Nou ik ben een fietsenmaker en ik wil die eindconsumenten aanspreken. Wat is het voortraject tot die website? Je noemde al een beetje ads en dat soort dingen, maar hoe zou dat voor zo'n fietsenmaker gaan en hoe lokale vindbaarheid, wat speelt daar voor rol in? Dus hoe zorg ik er nou voor, als er 3 fietsenzaken zijn in Venlo, ik weet eigenlijk niet hoeveel zijn dat denk ik wel. Ja. Hoe kiezen ze dan voor mij in plaats van voor die anderen? Nou ja, wat wij proberen te
achterhalen is waarom moet iemand nou bij jou binnenstappen en niet bij de concurrent? Wat maakt jou uniek? Ja. En dan kijken we nog niet eens zo per se van wat maakt de concurrent uniek. Dat is wel interessant als ondernemer om naar te kijken natuurlijk. Waar ben je beter in? Waar kun je nog beter in worden? Maar we zoeken vooral waarom nou jij? Waarom ben jij daar? Waarom besta jij? En dat kan bij bepaalde fietsenmakers zijn dat ze extra veel aandacht besteden aan je. Of dat ze een groot assortiment aan bakfietsen hebben. Ja. Dus dat ze een specifieke doelgroep aanspreken. Ja. Er is altijd wel iets wat een ondernemer dat heeft gebracht tot waar die nu is. Ja. En dat gaan we achterhalen en dat gaan we vergroten. Ja. En je zult zien als je dan vanuit die kracht, zeg maar, vanuit die kennis, een marketingstrategie eigenlijk opzet. Ja. Dus of het dan is op video's maken of beeldmateriaal. Dat als je dat gaat verspreiden, jouw kracht, dat je vanzelf tractie krijgt naar jouw online omgeving. Ja. Maar je moet er wel een aantal dingen voor doen. Ja. Ja, want dan ben je dus aan het verspreiden, je bent content aan het maken. Nou, dat is helemaal ons straatje natuurlijk, daar begrijpen we alles van. En voor zo'n fietsenmaker die kan zeggen, goh, ik heb het grootste assortiment bakfietsen hier zeg maar in bijvoorbeeld, de regio. Ja. Of ik heb de meeste keuze in elektrische fietsen, of noem het maar op. Ja. Maar ik Google als eindconsument, hoe kom ik dan bij die ene fietsenmaker uit? Wat is, Nou ja, er zijn een heleboel mogelijkheden om tot die klant te komen. Dus je kunt adverteren in Instagram. Je kunt natuurlijk adverteren in Google. En er zijn ook bijvoorbeeld technieken om bijvoorbeeld bovenaan te geraken in Google. Mensen zoeken bijvoorbeeld fietsenmaker Venlo. Ja. En nou wil je natuurlijk bovenaan staan. Of je wil in ieder geval een van die 3 fietsenmakers zijn die daar gevonden wordt. Ja. En er zijn een heleboel dingen die je moet gaan doen als lokale ondernemer om daarvoor te zorgen. Ja. Dus moet je content schrijven. Ik ben een fietsenmaker in Venlo. Wat heb ik te bieden? Ja. Zorg ervoor dat je Google Business profiel aangemaakt is, dat het up-to-date is. Ik heb ook wel eens mensen gehoord, die kwamen dan bij een fietsenmaker en er stond er bijvoorbeeld online dat ze tot 6 uur open waren. Maar dat was die dag niet, dus waren ze 5:45, 5:30 kwamen ze binnen. Echt? Ja. Dus je moet ervoor zorgen dat die informatie ook klopt natuurlijk, die daar staat. Zeker ook met kerstdagen, Pasen of bijzondere dagen. Ja, blijf daar naar kijken, want mensen zoeken inderdaad naar jouw onderneming. Ja. En dan je moet echt zorgen dat die informatie klopt, want anders dan komen ze eigenlijk van de koude kermis thuis. En de tweede keer komen ze niet meer langs. Nee. Dan fietsen ze als ze een fiets hebben natuurlijk. Het is geen reclame voor de HEMA. Ja, maar dat is natuurlijk wel. Want je moet daarvoor zorgen dat als je het eenmaal aan hebt staan, dat het ook klopt. Dus je moet het ook bijhouden. Ja. En wat wij zien, is dat heel veel lokale ondernemers er voordeel van hebben, is als ze consequent blijven plaatsen. Ja. Dus blijf die doelgroep informeren eigenlijk. Van en wat je op een website of op social media? Beide. Oké. Ja, je merkt wel dat de lokale vindbaarheid wat minder afhankelijk is van een website. Okay. Dus dat je echt mensen zoeken via Google, Google Maps of via Apple. En zoeken dan een dienst die ze zoeken. En dan is de website veel minder relevant dan de informatie die via Google al direct te vinden is. Dus als jouw basisinformatie, fietsenmaker Venlo of Venlo Noord bijvoorbeeld, en dat staat op mijn website en ik heb wat pagina's over fietsen en bakfietsen, dan is dat in principe goed. Ik hoef niet heel veel bloggers. Nee, content maakt niet zo heel veel uit lokaal. En dat heeft vooral mee te maken met stel bijvoorbeeld mijn fiets is kapot en ik ga googlen op mijn band is plat, bij wijze van. Ja. Dan zou het heel leuk zijn dat ik jou heb verteld, zeg maar, dat jij een artikel moet schrijven over een band die plat is als lokale fietsenmaker. Ja. Alleen er zoeken natuurlijk heel veel mensen op een band die plat is. Ja. Jij wil eigenlijk alleen maar de mensen lokaal hebben die dat probleem hebben. Ja. Dus content, echt generieke content is niet zo relevant. Nee. Je moet het echt lokaal houden. Ja, en betekent dat ik in de tekst berichten moet gaan schrijven over fietsversieren Koningsdag Venlo, weet ik het. Ja, dus als ondernemer kun je natuurlijk op heel veel dingen inhaken, onder andere dat soort zaken. Ja. Daar zijn hele leuke inhakertjes, maar je hebt vooral, kijk, iemand die een fiets wil aanschaffen, om helemaal in het voorbeeld even te blijven, die heeft gewoon heel sterk de behoefte om eens een keer op zo'n fiets te gaan zitten, om daar wat informatie over te krijgen. Misschien wil hij nog wat accessoires, noem het maar op. Ja, en zo'n lokale fietsenmaker heeft natuurlijk
heeft natuurlijk heel erg de kracht om ook daadwerkelijk zo iemand met dat probleem te helpen. Ja. Iemand die vraag niet heeft, die bestelt zijn fiets online bij een online fietsleverancier. Ja. En dan wordt die in een doos thuisgebracht, zetten ze hem nog in elkaar. Maar sommige mensen zitten er helemaal niet op te wachten. En daarom zijn er nog 3 fietsenmakers in Venlo. Ja, je wil ook ergens naartoe als de band geplakt moet worden. Dus af en toe heb je gewoon support. De toegevoegde waarde van een... Ja, ik geloof super in de toegevoegde waarde van resellers, van ondernemers. Eens. Dus... En hoe zit dat dan als je bijvoorbeeld kijkt naar een merk? Dus een Batavus, een Union of... die hebben ook een website en die fietsenmaker, die verkoopt die merken. Zit daar nog iets? Zou zo'n merk die verkoopt aan die fietsenmaker, kan die zo'n winkel helpen met vindbaarheid of iets? Nou, wat je in de praktijk ziet, is dat zo'n lokale ondernemer het heel druk heeft. Ja. Je hebt een winkel, er moet voorraad, je hebt klanten, noem maar op. Dus als wij tegen ze vertellen, ga nou online wat doen. Ja. En je moet eigenlijk dit doen, want als je dat niet doet, dan ben je niet vindbaar. Nee. Dus je moet een aantal zaken doen. En dan gaat het al heel snel bij zo'n ondernemer, hoe krijg ik dat allemaal voor elkaar? Er komt best wel veel op je af. Ja. Afbeelden, alleen al de fotografie die je moet gaan doen. Dan zeggen we, nou, ga eens een keer foto's maken van je showroom. Ja. Zorg ervoor dat er producten netjes staan. En dat doen ze misschien 1 keer. Ja, maar dat moet je blijven doen. Ja. Nou, dan kost het toch stiekem best wel wat tijd. Ja. En zo'n leverancier van bijvoorbeeld Batavus, die kan natuurlijk heel mooi inspringen op dat probleem. Ja. Door de content eigenlijk voor zo'n lokale ondernemer al te maken. Ja. Zodat je het eigenlijk alleen maar hoeft te delen. Eventueel persoonlijk tekstje eronder. Ja. Ook daar zou je eventueel al bij kunnen helpen als leverancier. Maar dan zorg je ervoor dat je eigenlijk zo'n ondernemer helpt om zijn bereik te vergroten. Ja. Om te vertellen waar hij zo goed in is. Natuurlijk dat hij Batavus verkoopt. Maar dan heeft hij met de minste moeite heeft hij eigenlijk 2 vliegen in 1 klap. Hè. Je hebt de leverancier is blij en de lokale ondernemer is dan blij. Ja. En geloof jij in store locators? Dus je hebt zo'n pagina van hier zitten alle dealers of showrooms of... Geloof je daarin? Of hoe sta je geloof ik wel. Ik geloof er heel erg in. Maar dat heeft meer met de verschillende reizen te maken van een klant. Eén klant komt heel specifiek binnen op een merk. Hij zal dan eerder bij Batavus binnenkomen als voorbeeld. Ja, absoluut. En gaat dan kijken, waar vind ik een Batavus dealer in de buurt? En de ander komt binnen op fietsenmaker. Die zoekt een fiets, misschien niet direct Batavus. Maar dan kom je bij een dealer die de Batavus fietsen verkoopt. Of je komt bij een die niet de Batavus heeft, maar hij komt dan in ieder geval binnen. En dan heb je misschien wel een heel goed ander merk staan dat past. En hoe belangrijk zijn reviews in het hele proces? Dus ik heb ooit wel eens gelezen dat reviews ook de rating, dus hoe hoog je komt staan in Google of Google Maps, dat wordt beïnvloed. Ja. Is dat zo? En hoeveel heb ik er nodig als ondernemer? Ja, hoeveel is een beetje lastig te duiden natuurlijk. Het heeft ook met je concurrentie te maken. Maar ga jezelf maar na. Als jij een resultaat ziet in internet op je telefoon en er staat 1 bij 5 sterren en de andere staat 2 sterren, wie ben je geneigd om eerder te bezoeken? Ja, zeker. Ja, dus daar geef je eigenlijk wel heel duidelijk mee aan, zelf al, hoe belangrijk dat het is. En toch vind ik het altijd wel, als er 5 sterren reviews en er staat er 1 van 2 sterren tussen, dat is ook wel lekker, want dan denk je, dit is echt. Klopt. Als je alleen maar 5 sterren hebt, dan denk je, dit klopt niet. Wij zien bij klanten heel vaak, dat zeggen we ook, jouw reactie op de reviews is veel malen belangrijker dan de review zelf. Ja. Al is het een dankjewel of hoe je een probleem oplost natuurlijk. Je hebt heel veel negatieve reviews tegenwoordig op internet. Mensen schrijven van alles. Liever wanneer het fout gaat dan wanneer het goed gaat. Ja. Maar het is wel belangrijk als lokale ondernemer om reviews te vragen. Ja. Er zijn heel veel mogelijkheden voor om dat te doen. Ja, noem maar eens een. Wat zou je adviseren? Je ziet tegenwoordig plaatjes met chips erin waar mensen de telefoon tegenaan houden. Wat wij heel vaak doen met onze klanten is een automatische e-mail inrichten. Ja. Dat als ze een aankoop hebben gedaan, dat ze over een dag of 4, 5 een e-mail krijgen van de ondernemer zelf met de vraag om een review achter te laten. Zo zijn er meer redenen natuurlijk. Je kunt ze ook gewoon vragen, zou je een review willen achterlaten? Ja, ik denk dat mensen er ook wel toe bereid zijn. Ja, zeker. Ja. Soms, ik weet dat e-commerce bedrijven er ook... officieel mag dat niet, maar geld voor betalen of iets voor terug doen. Ja, dan krijg je zo'n prijs die je dan kan winnen. Ja. Daar geloof ik eerlijk gezegd niet zo in. Nee. Ik denk een review moet gewoon echt zijn. Moet echt zijn. Ja, want authenticiteit is veel belangrijk. Dat zeg je over de website, dat zeg je over de reviews, dat zeg je over de reactie. Dus eigenlijk
zijn wie je bent, laten zien wie je bent, wat uniek is aan je, dat is misschien nog wel belangrijker dan gewoon een website hebben. Eigenlijk in alle gevallen is dat zo. Ja. Of je nou een lokale ondernemer bent of je bent een e-commerce ondernemer, laten zien wie je bent en wat jouw missie is eigenlijk en wat je te bieden hebt. En zo echt mogelijk. Ja, ik denk dat dat heel belangrijk is. Ja. En wat zijn dan de 3 dingen die een lokale ondernemer zelf echt zou kunnen doen? Dus mensen die kijken, wat zou je zeggen van, als je nou morgen, je wil 1 week. 1 week de tijd heb je of zo om er in eerste instantie mee aan de slag te gaan. Wat zouden de eerste go-to dingen zijn? Wat moeten ze oppakken? Het allerbelangrijkste wat je moet doen als lokale ondernemer is kijken naar je Google My Business profiel. Ja. Via Google kun je een account aanmaken. Dat kun je koppelen met je bedrijf. En daarin kun je opgeven wie je bent, wat je diensten zijn, in welke categorieën diensten vallen. Google heeft een aantal categorieën. Daar kun je dan, zo'n fietsenmaker kan zeggen, ik doe in fietsen, ik ben een groot of een verkoop retail. Ja. Daar kun je foto's toevoegen, je openingstijden, zorg er wel voor dat ze kloppen. Ja. Dat is denk ik het allerbelangrijkste om lokaal vindbaar te zijn, vindbaar te worden en dan ook te blijven. En daarna kun je gaan optimaliseren. Dus je zou bijvoorbeeld kunnen zeggen, op een website ga ik een pagina aanmaken met fietsenmaker Venlo. Ja. Want je heet waarschijnlijk heel anders, dus waarschijnlijk Jansen Fietsen. Ja. Maar ja, je wil een pagina aanmaken die gaat over fietsenmaker Venlo. En vanuit je Google Business profiel link je dan naar die specifieke pagina. Dat helpt je in je vindbaarheid online op die specifieke term. Ja. Als tweede, zorg ervoor dat je socials netjes staan, dat je daarop laat zien wie je bent, wat je doet, wie je team is, hoe mensen bij je persoonlijkheid. Komen. Ja, echt laat zien wat voor bedrijf je bent en wat je te bieden hebt. Ja, maar dat vind ik ook. Soms zijn er wel bedrijven die het voor elkaar hebben of ze gaan ads draaien of zo, maar dan klik je op hun profielpagina op Instagram en dan is de laatste post Kerstmis vorig jaar. Ja. En we nemen dit op in november, dus dat is het een jaar geleden. Ja, dat gebeurt. is gewoon zonde. Ja. Wij zeggen ook altijd, maak even een kort kalendertje. We weten dat het heel veel werk is. Ja. Maar maak even een kalender met wat ga je wanneer posten. Iedere ondernemer weet wat er te doen is in de stad. Ja. Je hebt feestdagen, noem maar op. Je kunt overal op inhaken. Daarvoor kun je relatief makkelijk beeldmateriaal maken en een leuke post voor verschijnen. Ja, dat denk ik ook. Je moet eigenlijk alleen maar even de Action binnenlopen en kijken wat voor prularia er ligt. Dan weet je, dit is het seizoen. Precies. Ik neem wat mee en we maken er wat leuks van. Vooral maken er wat leuks van. Ja. Dat is wat mensen ook leuk vinden om te zien. Ja, en wij zeggen ook altijd, je moet een mix maken tussen de merkcontent, zo laten zien wat je verkoopt, maar ook echte mensen erin laten zien. Ja. Uiteindelijk geeft dat de meeste engagement, de likes. En zeker voor lokale ondernemers willen mensen zien met wie heb ik van doen. En je kent ze ook vaak. Ja. Je loopt er eigenlijk iedere dag langs. Ja, of je tennist ermee, of ik zit op de hockey, of weet ik het. Maar je gaat er niet altijd binnen. Nee. En daar moet je voor zorgen. Dat mocht iemand dan echt jou nodig hebben, dat hij wel bij jou binnenstapt. Ja. In plaats van dat hij naar een webwinkel toe gaat. Ja. En heb je dan nog 1 tip of zo, dat je zegt van, oké, dus online heb je het fantastisch op orde. Zou er nog iets kunnen zijn, een optimalisatie of een tip, dat je van online zichtbaarheid echt naar offline bezoeken in een winkel kunt gaan? Is daar iets, heb je mooie voorbeelden gezien? Die zegt van, die vond ik super vet. Ja, wat je ziet is bij zo'n fietsenmaker bijvoorbeeld is, maak een afspraakmodule op je website. Zorg dat mensen heel makkelijk een afspraak met je kunnen inplannen. Ja. Zorg er ook voor dat mensen weten hoe lang dat die afspraak ongeveer gaat duren. Oh, dat is een goeie. Dus dat ze niet 2 uur hoeven te wachten voordat ze resultaat hebben. Ja. Kijk, bij een oogmeting weet je ongeveer hoe lang het duurt. Maar schrijf het even op voordat je een afspraak maakt. Dan kunnen mensen daar rekening mee houden. Ja. Stuur ze een mailtje van tevoren, de dag van tevoren. Ja, no-show reminder. Ja. Zorg ervoor dat ze ook echt daadwerkelijk weten, ik heb morgen die afspraak. Er zijn heel veel tools tegenwoordig om daar meteen een kalender invite mee te sturen, zodat mensen het op de kalender kunnen zetten. Andere dingetjes zijn natuurlijk, zorg ervoor als mensen online iets zien bij je, dat ze een kortingsactie bijvoorbeeld, dat je wil ze namelijk binnen hebben. Precies. Verspreid bijvoorbeeld coupons via jouw sociale media, unieke acties die alleen maar jouw volgers of fans zien en daar gebruik van kunnen maken. Maar ook, dat zijn ook redenen om jou weer te volgen. Ja. En daar wil je wel naartoe. Want als iemand jou volgt op social media of online, en dan is dat iedere keer als je iets post,
is dat gewoon gratis reclame. Ja. En zonder dat je irritant bent via een huis-aan-huis blaadje, zit je echt bij iemand op de telefoon wanneer het relevant is. Ja. Daar moet je echt gebruik van maken. Ja, helder. Is er nog iets wat je echt zou willen, wat ik niet heb gevraagd en je zegt, nou, dit is toch wel echt de gouden tip of hebben we alles gecoverd? De gouden tip voor lokale ondernemers? Ja. Blijf vooral jezelf. Ja. Kijk wel wat er om je heen gebeurt. Ja. Sluit niet je ogen. Want je moet relevant blijven. En je moet geen kopie worden van een ander. Nee, en ik weet dat de concurrentie online is moordend. En ik denk niet dat je als lokale ondernemer op die prijs moet gaan concurreren. Want dan ga je toch niet winnen. Mensen moeten naar je toe, door de regen, moeten een parkeerplaats vinden, vaak betaald. Daar moet je voor zorgen dat ze dat allemaal doen. Ja. En niet erg vinden om maar bij jou te zijn. Dus wat heb je te bieden? Wat maakt jou uniek? En ga daarmee te koop lopen eigenlijk. Ja, hè? met websites, socials, Google My Business, reviews. Alle dingen. Alle dingen. Helaas wel. Ja. Tegenwoordig is het nodig. Ja, het is nodig. Ja. Nou ja, ik heb verder niks meer toe te voegen of te vragen. Behalve dat, dank je wel voor het delen van jouw expertise. Dank je. Ik kan echt Brik van harte aanbevelen als websitebouwer. Ja. In Venlo, inderdaad, een designbureau. Hartje Venlo, tegenover het terras. Precies, dus, met goede lunch bij de... Dan zitten we er heel snel samen. Nou, leuk. Goed. Dankjewel. Superleuk. Ja, dankjewel. En tot de volgende. Weet je wat ik alleen ben vergeten te vragen? Wie moet ik hierna op de bank vragen? In mijn plaats? Ja. In Venlo heb je een city marketing bureau. Ja. Venlo Partners heet dat. Ja. En dan moet je Marcel hier op de bank krijgen. Dat is eigenlijk de city marketeer bij uitstek. Ja. Die weet alles over hoe je een stad zo aantrekkelijk mogelijk maakt om mensen te ontvangen. Ja. En dat heeft zo'n lokale ondernemer natuurlijk ook heel erg. Ja, precies. Dus die heeft vast wel een interessante gesprekken voor je. Marcel Tabbers, je krijgt een belletje van mij. Doen. Ja, prima. Top. Dank jullie wel. Nou, leuk. Ja, dat was een goed gesprek.